enthousiast van wat het woord op dat moment met mij aan het doen is. En dat is wat het woord Gods doet. Het woord Gods die wijst mij en jou dat openbaring nodig is. Weet u, als ik even moet stilstaan, zijn openbaring is wanneer ik en jou, jij en ik, daar komen dat we ons kunnen nederig op gaan stellen. Weet je, omdat God op zo'n manier bij ons binnen zichzelf heeft geopenbaard, dat ik en jij dan op dezelfde manier als Paulus ons gaan bejegenen. Weet je, Paulus was een man dat door zijn kennis, door alles wat hij wist en kon, had hij hoogmoed. Tot wanneer hij zichzelf heeft ontmoet. Hij werd eerst 3 dagen blind gemaakt. Hoe zou het bij jou zijn? Als ziekte op die manier bij jou zou aankloppen. En ze spreken naar jou over een Jezus. Zou je dan nog steeds praten over de willen kennen van hem? Weet je hoe vaak wij ziektes tegenkomen in onze levens? En dat we dan zoiets hebben van, nou, ik weet niet als ik die Heer wil dienen. Die Heer waar jullie over spreken, dat weet ik niet. Weet je, maar Paulus die heeft het moeten meemaken. Hij heeft 3 dagen blind gezeten. Maar in die 3 dagen waren genoeg om hem te brengen naar de waarlijke roeping. De vraag is, wat zijn de situaties die wij en ik en jij doorheen gaan? Die bedoeld zijn juist om jou en mij naar de waarlijke roeping te brengen. Maar ik blijf nog steeds mijn eigen wil voortzetten. Ik blijf nog steeds dat denken zoals ik wil denken. Dat praten zoals ik wil praten. Weet je, vanmorgen zat ik naar Miles Monroe te luisteren, want dat is mijn favoriete spreker. En hij gaf mij iets mee wat mij heeft gezegend. Hij zei van, velen van jullie zeggen, we kennen elkaar. Weet je, misschien heb je hem alleen maar een keer gezien. En dan is het al, ik ken je niet omdat ik je een keer heb gezien. Er zijn mensen die mij jaren, ik ben nu 5,5 jaar op Facebook, die kennen me vanuit Facebook. Ik ken je, want ik kijk je naar Facebook, maar ik heb nog nooit met jou gepraat. En op school, wanneer ik les geef aan die kinderen, zeggen ze, juffrouw, ik ken u hoor. Ik zeg, nee schat, wij zijn alleen juf en leerling. We kennen elkaar niet. En weet je, vanmorgen zei Miles Monroe iets en dat ga ik met jullie delen. Het is net als ik tegen jou zeg, ik ken deze mevrouw niet, maar dan zeg ik tegen haar, joh, ga naar de bank. En namens mij zeg ik tegen de bank, namens zijn Rabo. Frans Elise hebben ze even gestuurd, ik ben daar een goede klant. Ze kennen mijn naam, dus als je daar gaat, zegt ze dat je €500 van mij mag nemen voor mijn rekening. En zij gaat, hé, ik ben happy, die vrouw geeft me €500, dan ze gaat. En dan komt ze daar en zegt ze, nou oké, leuk, wij kennen Frans Elise, want inderdaad, ze is een goede klant hier. En leuk dat ze u €500 wil geven, maar wat denkt u dat er nu gaat gebeuren? Die mensen die denken, Frans Elise ken ik, maar jou ken ik niet. Weet je, er is een vers in de Bijbel, en dat is een hele mooie vers. En dan wil ik 3 mensen heel snel vragen om hier te komen staan. En dan papa, wat is het? Papa, was voor de grande. De grande is niet, die papa. Zie je dat? Dat op die. Wat is het dat? Ik wil vader erbij. Ja. Zie, ik heb de tata biertje aan. En nog 2 mensen. Wat een feit man. Dat kan. Zie, dat is die reni. Let's go, applauso per Tata. Hey, kom maar weer in. Mag ik jou bijroepen, jongeman? Nou, dat is een jongemannetje. Een hele leuke jongeman. Kijk er lang naar hem. Ja. Weet je, en wat Miles vanmorgen zei is dit als volgende. Als ik die mevrouw stuur om voor mij namens mij naar de bank te gaan, dat geld te halen, zeggen ze tegen haar, leuk, het is een goede klant van ons, haar kennen wij. En het is leuk dat u zegt dat u namens mag aan. Maar als je niet met mijn karakter binnen kan komen, met mij binnen kan komen, met mijn authorization, you cannot get nothing. You cannot get nothing without his authorization. En daarom moet je begrijpen wat Colossenzen 3:3 zegt. Je bent, ik heb hem niet, jij gaat hier staan. Ja, en dan komt u hier staan, baby. En dan gaat papa hier staan. Ja, dan zegt het woord van God in Colossenzen 3:3, Colossenzen 3:3, ja? Zegt het als volgt. Dat ik ben, ten Cristo, ten Dios. Ik ben, dit is ik, dit is die mevrouw daar. Dit is die mevrouw. Eta den Cristo, ten Dios. Dus wanneer hij gaat, gaat hij niet zonder de authorization. Want hij gaat overal waar hij gaat, gaat hun met z'n drieën.
En dat is wanneer je een relatie met God hebt. Wanneer je een relatie met God hebt, ben je zo één met de anderen gevoegd, dat die ene niet gaat zonder de andere. En hij doet geen strijd niet toe dat er stappen ondernomen worden zonder dat hij hem beschermt. Dankjewel. En wat wij niet inzien is dat Jezus altijd daar staat. En hij zegt, luister, als jij daar ziet, dat in de momenten, como dat liever die pika, kwam nog in nada mas, kuda poni como die autorisatie die je zegt, mitata, lubida, je mag het vergeten. Want jij hebt altijd wel iets op jou, wat jij mij nodig hebt om daar binnen te kunnen komen. Kennis van Christus betekent dat je gaat inzien dat als ik Christus niet in mij heb, met hem overal gaat wandelen, ik nooit zal beschermd zijn. Niet met die nummer die tata, niet met mijn aloe cabeza bouw, mijn pati kabai, en weet ik het allemaal niet wat je wil doen. Zo kunnen je niet beschermen. Want wanneer je daar komt, zeggen ze in de naam van wie kom jij? Er is een vers in de Bijbel, hè? Ze waren te bedenken, aan wie de Judy Dios, aan de nummer die kiko, en die luisteren. Pablo me conoce. Cristo me conoce, pero que nou wat daar. Maar zoals die komen, vaak denken wij dat we in die namen kunnen komen en bedenken, ik heb de authorization to come in. But I don't have authorization to come never. I cannot step nowhere inside without the authorization. You cannot come here without the keys. I cannot go in your house without your keys. And second of it, even you give me your key, I have to ask you, what? Can I go with my shoes? Without the shoes. Maar ik heb een relatie met God. En dan moet je bij kunnen nemen, ik heb een relatie met God. Wat zal dan ik zien?